Er waren niet alleen volwassenen actief. Tientallen kinderen uit heel West-Nederland waren naar Amstelveen gekomen om deel te nemen aan dit toernooi. Nou, het hele evenement is het Brainwave-evenement. Dat is georganiseerd door de familie Ris hier in Amstelveen. Maar het jeugdschaaktoernooi is eigenlijk onderdeel van de Grand Prix-cyclus van de Amsterdamse Schaakbond. En dus alle jeugdafdelingen van de clubs die organiseren eigenlijk door het jaar heen een aantal toernooien en zoeken tot er eentje ervan. Nou, gewoon, ik hou van schaken, dus ik vind het überhaupt al leuk bij schaaktoernooien. En dan moet je helemaal hier naar Amstelveen, is dat niet vervelend? Nee, want er is heel veel moeite voor heel veel gedaan. Dus het is de moeite waard. Bij de Brainwave worden ook altijd andere denksporten gedaan. Dit keer was er het nationaal kampioenschap Rubik's Cube. De deelnemers spelen meerdere ronden. Wij organiseren, Ron en ik samen organiseren over de hele wereld Rubik's Cube wedstrijden. Vandaag is het Nederlands kampioenschap. Dat is één keer per jaar en meestal in Amstelveen. Volgende maand organiseren we in Den Haag een wedstrijd samen met andere mensen. Maar wij organiseren ook in het buitenland wedstrijden. We zijn in IJsland geweest, in Japan, in Mongolië, in Las Vegas, in Sao Paulo voor 2 maanden geleden het wereldkampioenschap. Dus overal, over de hele wereld.